Welkom bij deze webinar die een focus heeft op de evolutie en ontwikkeling van het Microsoft partnerlandschap en ecosysteem in Nederland. Eerder dit jaar heeft IDC een wereldwijd partneronderzoek gedaan en meer dan 50 diepte-interviews afgenomen met Microsoft partners in Europa. Vandaag zal ik al deze data en inzichten met jullie delen, met daarbij ook wat achtergrondinformatie over de technologiemarkt en ook een aantal belangrijke bevindingen van alle partnerinterviews die afgenomen zijn in Nederland. Deze combinatie aan informatie en data zal jullie een goed beeld geven over de mogelijkheden van het Microsoft-ecosysteem. En natuurlijk inzicht in de te nemen paden die kunnen leiden naar meer groei en winstgevendheid. Mijn naam is Melissa Vreemeyer-Holtz. Ik ben een Research Manager binnen de Europese Communications en Infrastructuurgroep. Ik ben werkzaam bij IDC sinds ongeveer 13 jaar. En binnen mijn Enterprise Communications onderzoek zijn samenwerken, ecosysteem, kanalen en allianties belangrijke aspecten. In de ICT-markt is partnering of samenwerken een zakelijke discipline geworden. En er is een enorme innovatie waarneembaar in het wijdere partnerlandschap. We zien nieuwe ecosysteemmodellen, nieuwe go-to-market bewegingen en zakelijke perspectieven en kansen. Hoe partners betrokken zijn en op één lijn zijn met leveranciers zoals Microsoft gaat een steeds belangrijke factor zijn voor succes. Over naar de agenda van vandaag met 4 hoofddelen. We beginnen met een inzicht te krijgen in Microsofts positie als leverancier in het partnerlandschap. Dit zullen we doen met behulp van data uit IDC's partneronderzoek van dit jaar. En ook met behulp van belangrijke leerpunten van het partneronderzoek verricht door Microsoft. Vervolgens gaan we kijken naar ontwikkelingen in de Nederlandse markt met betrekking tot uitgaven en inzichten in klanteigenschappen en trends, maar ook naar prestaties en activiteitenmix van partners in de Frankrijk-Benelux-regio. En we nemen de resultaten van het Microsoft partneronderzoek nog iets beter onder de loep en kijken dan naar benaderingen met betrekking tot partnerschap en hoe dit zich vertaalt tot businessresultaten. Ik zal tenslotte eindigen met een aantal belangrijke aanbevelingen. Laten we als eerste Microsofts positie als leverancier binnen het EMEA-partnerlandschap eens nader bekijken. IDC's eigen partneronderzoek vond plaats tussen juni en september van dit jaar. Meer dan 800 partners uit heel EMEA namen hieraan deel, waarbij er een grote variatie is aan businessmodellen en hun activiteitenmixen. Wat we ook kunnen concluderen is een sterk momentum voor Microsoft als het gaat om de aantallen partners die met de leverancier willen werken. Maar ook als het gaat om de toewijding van partners naar Microsoft. In totaal namen 53%, dus meer dan de helft, van alle partners deel aan het Microsoft partnerprogramma. En hiervan zei 50% dat Microsoft hun meest belangrijke strategische partner is. Dit zijn belangrijke statistieken die aangeven hoe groot die toewijding dus is. En dat momentum blijft dus ook groeien. Van de partners die op dit moment geen partner zijn van Microsoft, gaf 14% aan dat Microsoft nummer 1 staat als het gaat om de leverancier die ze aan hun portfolio willen toevoegen. Microsofts zeer grote portfolio, voetafdruk en klantenbestand en de mogelijkheden die voor partners hieruit kunnen voortvloeien, zijn belangrijke drijfveren. Oftewel, de groei blijft en momentum ten aanzien van de ontwikkelingen van het Microsoft-ecosysteem dus ook. Aan het Microsoft partneronderzoek namen 288 Europese partners deel. Dit uit een wereldwijd onderzoeksaantal van 774 deelnemers. Niet alle partners krijgen dezelfde voordelen of baten van hun relatie met Microsoft. Als je kijkt naar de economische resultaten, dan geldt dat voor elke euro aan Microsoft omzet, of elke dollar, partners hier een vermenigvuldiging genereren door specifieke activiteiten. Dit kunnen activiteiten zijn waarbij partners hun eigen software verkopen, diensten leveren, wederverkopen of een combinatie van de drie. Deze vermenigvuldigingen zijn met name van belang in de Europese markt, waar Microsofts partnerlandschap dus heel divers is en er een mix is van gevestigde partners, maar ook opkomende spelers en partners die op een heel specifiek gebied opereren.
Wat we vonden is het volgende. Het economische bedrijfsresultaat van Microsoft partners neemt toe al naar gelang de focus op intellectueel eigendom toeneemt. Partners die echt gaan voor Microsoft groeien sneller en behalen hogere marges. Partners met een focus op software en diensten behalen hogere bruto marges. Partners die het meeste investeren in een unieke intellectuele eigendom komen het beste uit de bus. En partners die zeer geëngageerd zijn in co-selling met Microsoft groeien sneller. Laten we nog eens beter kijken naar de economische waarde en de gerelateerde data. Zoals net al aangegeven worden partners onderverdeeld in 3 categorieën op basis van hun inkomstenmix. Voornamelijk wederverkoop, voornamelijk service en software. In dit onderzoek werd het businessmodel van een deelnemende partner bepaald op basis van de activiteit die de meeste inkomsten heeft gegenereerd als aandeel van alle inkomsten. Dus als bijvoorbeeld een partner 30% genereert uit wederverkoop, 40% uit services en 30% uit software, wordt het businessmodel gezien als services gericht. Het is dus belangrijk om te beseffen dat de activiteiten die partners uitvoeren verschillende niveaus van economische waarde hebben in hun relatie met Microsoft. Aangezien partners vaak een omzetmix hebben voor deze activiteiten, kan elke partner verschillende economische resultaten hebben. Een belangrijk inzicht bij het vergroten van economische waarde en de groeimogelijkheden is dat service provider partners in Europa $5.75 verdienen, software partners $7.86 en wederverkopers $2.21. Oftewel een wederverkoop naar services en weer naar software partner vergroot de economische mogelijkheden. Al met al een heel interessante economische waardebepaling, maar het is natuurlijk wel van belang om dit in de juiste context te zien en dus klantomgeving. En dat doen we dus ook om naar de huidige marktsituatie te kijken, in dit geval van Nederland. Maar eerst nog even naar Europees niveau. Op Europees niveau is er een zekere mate van onzekerheid waarneembaar als het gaat om de economische vooruitzichten. Volgens recent IDC-onderzoeksresultaten geeft 50% van de Europese klanten aan dat deze onzekerheid een negatief effect zal hebben op de groei van het bruto nationaal product in 2023. 61% is van mening dat er volgend jaar een recessie zal zijn in hun land. Toch zien we dat ondanks deze economische terugval technologieuitgaven bestendig blijven. Wat we namelijk zien in de afgelopen jaren is dat degenen die werken in de technologie sector zich eigenlijk gelukkig mogen prijzen. We blijven dit horen van alle partners. Er is bestendigheid en veerkracht die we blijven zien. IT-uitgaven in Europa groeien harder dan het bruto nationaal product. Zelfs toen het bruto nationaal product in Europa daalde, bleven Europese IT-uitgaven stijgen. Deze bestendigheid is voornamelijk gezien in de software- en servicesoek. En dat komt met name doordat bedrijven moeten investeren in een digitale operatie om efficiënter te zijn en worden en zich te kunnen onderscheiden. Laten we nu de markt in Nederland nader bekijken aan de hand van IDC-verwachtingen voor de IT-markt en de segmenten. De IT-markt in Nederland zal een gemiddelde groei laten zien van 6,5% tussen 2021 en 2026. De softwaremarkt groeit met 10% sneller dan de totale IT-markt, aangezien Nederlandse klanten ten aanzien van hun technologieportfolio en strategieën de voorkeur geven aan softwareoplossingen. Partners in Nederland doen hier hun voordeel mee, omdat er vaak sprake is van een gerelateerde vraag naar expertise van een derde partij die hen kan adviseren bij onder andere de aankoop, adoptie en beheer van de juiste producten en oplossingen. Aan de rechterkant van de slide ziet u de public cloud services markt in Nederland. Met betrekking tot deze cloud service markt in Nederland zien we dat deze in 2026 bijna 2,5 keer zo groot zal zijn als in 2021. En zal groeien met een gemiddelde groei van 22%. Software as a service blijft de grootste categorie in de cloud services markt. En ongeveer 55% van de cloudmarkt in 2026. Terwijl verwacht wordt dat met 30% platform as a service de grootste gemiddelde groei zal laten zien.
Uit onze gesprekken met Microsoft-partners in Nederland kwam naar voren dat zij op verschillende manieren reageren op veranderende klantenbehoeften en wat dat betekent voor hun rol als partner. Voor sommigen, zoals Ernst-Jan Stichter, regionaal directeur van Fellowmind, uitlegt, hebben zij de ambitie om de voornaamste Europese Microsoft-partner te zijn en een overtuigende visie te hebben die erop gebaseerd is om hun klanten verbindende bedrijven te laten zijn. Dus dat ze hun klanten willen laten deelnemen aan het digitaal ecosysteem. Wilfred Noppers, hoofd business development en medeoprichter van Motion 10, legt uit dat ze werken aan verticale markten om hun klanten nog beter van industrie-specifieke oplossingen te voorzien. En hiervoor hun units binnen hun organisatie vanuit een technologisch perspectief parallel lopen aan de tegenhangers binnen Microsoft. Dus waar zijn klanten in Nederland nu eigenlijk naar op zoek? En als je naar deze punten kijkt, dan denk je misschien back to basics. En deze pijlers lijken voor de hand liggend. Maar we zien dat veel succesvolle partners de focus leggen op deze gebieden. Die we dus misschien wel als vanzelfsprekend beschouwen. Een combinatie van efficiëntie en een digitaal bestendige operatie die snel kan reageren op veranderingen in de behoeften van hun klanten. En daarmee beoogde bedrijfsresultaten worden gehaald. Een combinatie van korte termijn doelen en voordelen die langetermijnvisies niet in de weg staan. Wat leren we nog meer van klantgedrag in de regio, waar Nederland dus bij hoort, van de partners in de Frankrijk-Benelux-regio, dus onder andere Nederland, die deelnamen aan het onderzoek, is een derde, oftewel 38% van inkomsten gegenereerd door branche-specifieke oplossingen. 62% komt van horizontale producten en oplossingen. Als we vervolgens kijken naar de grotere sectoren in Nederland, zien we een zeer gezonde groei in clouddiensten. Dat komt omdat cloud het fundament is van digitale transformatieprojecten bij veel bedrijven. En deze groei van cloud services, het IT-landschap in Nederland, verandert en ontwikkelt. Hoe Microsoft partners zichzelf positioneren in relatie tot deze trends is van groot belang en bepalend voor de mate van succes nu en in de toekomst. Als we kijken naar inkomsten, het inkomstenoverzicht van Microsoft partners over 2021 en wat verwacht was voor 2022, dan zien we dat in 2021 voor 82% van de partners in de Frankrijk-Benelux-regio inkomsten waren gegroeid. En voor 14% was hun Microsoft Business hetzelfde gebleven, gegroeid. 88% verwacht dat de inkomsten uit Microsoft Business zal groeien in 2022. En 10% denkt dat dit hetzelfde blijft. Maar 2% denkt dat dit in 2022 zal dalen. Dit is wel een blijk van aanbeveling en van de kracht van Microsoft oplossingen en gerelateerde inkomsten. Als we kijken naar de partneractiviteitenmix, zien we een drie voornaamste categorieën. Verkoop, service en bouw. Wat we zien bij partners in de Frankrijk- en Benelux-regio, is dat bijna driekwart van hen actief is in twee van deze kernactiviteiten. Dat is de chart aan de rechterkant van de slide. 1 op de 4 Microsoft partners in de regio is nu actief in alle drie de kernactiviteiten. Deze resultaten laten ook zien dat services voor 88% van de partners de dominante activiteit is. Gevolgd door verkoop, 65% geeft dit aan. En bouw, oftewel het bezig zijn met softwareontwikkeling trajecten, het zij gebundeld of op maat, cloud gedreven of on-premise, wordt aangemerkt als activiteit door 51%. Laten we nu de businessmodellen van Microsoft partners beter onder de loep nemen. Hiervoor gaan we kijken naar onderzoeksresultaten en trends op Europees niveau. Uit deze onderzoeksresultaten wordt inzichtelijk gemaakt hoe verschillende partner businessmodellen leiden tot verschillende resultaten als het gaat om het behalen van bruto marges en de verwachte omzetgroei. Als we kijken naar bruto marge en omzetgroei van Microsoft Business voor partners, zien we dat de resultaten per focusgebied verschillen. Microsoft partners met een hogere intellectuele eigendomfocus genereren doorgaans hogere marges.
Service- en softwarepartners in Europa zijn winstgevender, met een bruto marge van respectievelijk 26% en 32%, vergeleken met 18% voor wederverkooppartners. Europese softwarepartners verwachten ook dat hun omzet in 2022 met 43% zal groeien, tegenover 16% van de servicepartners en 15% van de wederverkooppartners. Onderzoeksdata onderstreept dat de mate waarin partners investeren in een eigen intellectueel eigendom gerelateerd is aan positievere financiële resultaten. Partners die meer dan 10% van hun omzet in ontwikkeling investeren, zien een snellere groei dan die met een lager investeringsgehalte, dus minder of gelijk aan 10%. Oftewel, Microsoft partners in Europa zien dus steeds meer waarde in het ontwikkelen van hun eigen intellectueel eigendom en het op de markt brengen ervan. Het is natuurlijk makkelijk om te zeggen investeer in intellectueel eigendom, maar wat is het dan en hoe kan dat het best? Uit deze onderzoeksgegevens kunnen we concluderen dat van degenen die in intellectueel eigendom investeren, de volgende gebieden de grootste focus hebben. Het hoogste percentage gaat naar het uitbouwen van consulting en professional services of hoogwaardige diensten waarbij SaaS-oplossingen en het verkrijgen van SaaS-capaciteiten ook van belang zijn. Herhaalbare services in de vorm van consulting methodologieën, vaak ondersteund door eigen software, vormen ook een sterk platform voor partners. Wat ook duidelijk werd uit onderzoeksgegevens is dat de mate van betrokkenheid een impact heeft op partnerresultaten. Uit de grafiek zien we dat Europese partners een grotere winstgevendheid bepalen naarmate hun algehele toewijding aan Microsoft toeneemt. Partners die meer dan 75% van hun totale omzet halen uit Microsoft-gerelateerde bedrijfsactiviteiten, bereiken de hoogste marge, 30%, voor hun Microsoft-gerelateerde activiteiten. Partners met het laagste omzetdeel uit Microsoft-gerelateerde activiteiten, tussen de 1 en de 25%, melden daarentegen een gemiddelde bruto marge van 14% op hun Microsoft-gerelateerde activiteiten. Met betrekking tot de verwachte groei zien we eenzelfde patroon. Europese partners met het hoogste omzetaandeel uit Microsoft-gerelateerde activiteiten, meer dan 75%, zijn het meest optimistisch over de groeivooruitzichten voor deze activiteiten, met een voorspelling van een groei van 28% in 2022. Europese partners met het laagste aandeel, 1 tot en met 25% Microsoft-gerelateerde bedrijfsactiviteiten in hun omzetmix, verwachten dat dit deel in 2022 slechts met 12% zal groeien. En vanuit perspectief van de leverancier is het natuurlijk zo dat ze gemakkelijker investeren in en resources toevertrouwen aan partners die hun zeer toegewijd zijn. Diepere relaties leiden tot betere economische resultaten. Een belangrijk voorbeeld hiervan is de impact die partners zien wanneer ze zich samen met Microsoft op de markt begeven. Het co-sell-programma is een essentieel zakelijk voordeel waarvan partners gebruik kunnen maken. Partners die deze kans benutten, krijgen tastbare beloningen. In heel Europa melden partners die meewerken aan een co-sell een hoogte omzetgroei in 2021, 24% was dat, ten opzichte van partners die niet deelnemen aan co-sell, en dat was 15%. Met name co-sell partners zijn optimistisch over aanhoudende omzetgroei in 2022 met een verwacht gemiddelde van 32%. Deze correlatie kwam in heel veel interviews heel duidelijk naar voren. Dus laten we nu alles bij elkaar brengen en stilstaan wat dit nu betekent voor partners. En met name wat het betekent voor partners om met Microsoft samen te werken. Dus de partnerschapswaarde. Het eerste punt dat ik hierbij wil maken is dat toewijding belangrijker is dan ooit. Het is de weg naar een significant aantal baten en voordelen. Het creëert zichtbaarheid, vertrouwen en erkenning. En als we daarbij het belang van medeverkoop in plaats van wederverkoop optellen, wordt het belang alleen maar groter. Microsoft Momentum en partnermomentum gaan hand in hand. Partners in Nederland
herkennen een reeks voordelen die onderscheidend zijn voor hun relatie met Microsoft. De belangrijkste factoren die Microsoft onderscheidt van andere leveranciers in de ogen van toonaangevende partnermanagers in Nederland zijn onder andere het partnergerichte bedrijfsmodel, oftewel Microsofts ambities worden bereikt door het werken met partners. En go-to-market modellen kunnen veranderen en programma's ook. Maar dit alles als een antwoord op structurele verandering in de technologiemarkt, oftewel een benadering met open technologie en innovatie. Microsoft beschikt over een breed assortiment dat vele kansen biedt. Het is een vertrouwd merk en dit geldt dus ook voor alle producten van Microsoft. En door de jaren heen heeft Microsoft een zeer groot klantenbestand opgebouwd. Al met al veel mogelijkheden en kansen te benutten met cloud security, intellectueel eigendom creëren en marktplaatsen. En zo willen we eindigen met de volgende vier leidende principes of aanbevelingen om verder hierover na te denken. Al deze aanbevelingen zouden in overweging genomen moeten worden in de context van de huidige relatie met Microsoft, het huidige businessmodel en klantenbestand. Maar denk vooral aan de mogelijke paden voor je bedrijf. Wat we hebben gezien vandaag is dat succesvolle partners die groeien in zowel omzet als marge investeren in hun relatie met Microsoft. Ze bouwen aan hun capaciteiten en kennis als het gaat om cloud. Ze ontwikkelen hun intellectueel eigendom en bouwen aan hun eigen unieke identiteit. En ze maken gebruik van Microsoft en Microsofts ecosysteem om waardevolle relaties te ontwikkelen via co-sell en samenwerking. Er zijn inderdaad macro-economische uitdagingen en onzekerheden. Dat is zeker. En daarom is het voor partners zo belangrijk om de juiste beslissingen te maken in welke leverancierrelaties te investeren. Nu meer dan ooit. Hiermee zijn we aan het einde gekomen van deze webinar. We hopen dat u deze webinar interessant en waardevol heeft gevonden. Mocht u nog vragen of opmerkingen hebben naar aanleiding van deze webinar, vernemen we deze graag van u. Voor nu hartelijk dank voor het luisteren en tot ziens.